Ontele. Hey, yo, Tuesday. Slanaf. Tuition Scorpions was a Sam. Kom ik zet. Dat drang ik aan mol. Yo, poes. Slaan af mij, bra. Die man moet afslaan, mij, bra. Hij is al legpal. Die man dal al dit as zien. Aan het dag ik leer. Die man slaan af, mij, bra. Dat denk ik voor mezelf. Die man zei, massacre. Hij was aan het dag nakom gaan maken. Die mensen, jealous konde jouw municipaliteit. Straight. Die legpalse poes. Slaan af. Wees mij als zien. Kom ik drink aan moord, mijn mensen. Slaan af, jong, massacre. Slaan af. Wees mij vandaag die slaan af, no. Ik heb dat countdown 10. Ik geef 10 mee, bra. Alsjeblieft. Geef mee. Geef mee als ik 10. Yo, massacre. Twee is ik en Jay. Ik en die legpal nee, vandaag ontvang. 3. Ik heb gaan windbreek mee, bra. Lelijk. Yes, 6. J Tate. Fatu Tate. Is J. Is ik en J. Kom ik drink aan mooi. Jullie zien mij niet. Is donker. Zoals nou ook. Ik heb mij niet zelf zien. Kom ik zet. Je zien hoe zet ik. Dit lijkt een kak in die bossen. Hey, fusek, joh, massacre. Ik heb spijt 3. Ik zeg mij Lani. Ze slaan af. Dankie, onze Sam. Ik hoef nog niet tot 10 te tellen. Hey, fusek. Je te vroeg aangeslaan. Yo, ik en die legbal mee, bra. En ik en Jelly. Ja, hoe zit? Is ik. Yo, ik kom van een different plek af, mee, bra. Yo, slaan af. Hey, fusek. Jij ligt, Jay. Jelly. Jullie zien me niet. En ik meen, jullie zien me niet in een manier dat is donker. Is ik en Jay. Ai, 4 warm. Ik kom nou. Is mijn blok. Zo poesje. Ik kom nou ook. Nah, ya tanya mul kagagri. Yel tik, ik kastelleit gaat drinken, jullie zijn poes. Bel me. Yo, als jullie me. Oké, wacht. Voor ik break. Luister eens zo, kastelleit staan in kant. Is een draf. Ik plak nou een draf. Yo.
Ik zie een plakkerie. We zijn ze. Wie is die in mijn straat? Is dat dankie? Kom, we gaan staan zo, wacht op. Ik kom nog, wacht. Jelle sit me niet slaan af. Yo, massa kon. Slaan af, mijn bra. Oh, op kou. Ik tel tot 3, dan slaan je af. Ik heb je een keer als ik tel tot 3. Dan slaan je ai tot 10. Ja, tot 10. Dan slaan je af. Ik tel tot 3, dan slaan je af. Moet me niet tot 10 laten alleen maar, mijn bra. Yo, tot 10, jullie tellen me tot 10. Yen. Yo, massa kon, kom ik maak ik mold op. Jelle zien mij niet. Is donker. Zo snel. Kom, we gaan staan onder die massa kon ze legpad. Jelle zei konte. Kom even die mold samen. Jelle zien ook. Kan jelle zien hoeveel? Valley. Oh, jelle zien niet. Jelle. Kom ik draai jelle. Bra. Jee. Die legpales, die leg. Ik wil jullie fles gaan geven, nee. Maar jullie kon dit, jullie zou me niet zien. Maar hang met mij. Kom eens gaan tellen tot 3. Als je me tot 10 laat, ja. Jee. Massa kon, 1. Kom ik drink aan mooi. Jelle zien. Yo, poes, Jay. Ik ken Jay van nan. Wees me aan ding. Jelle Jay, wees me aan ding mee, bra. En dan ga ik denken wat ik zeg, Jay. Jay, doen op een set. Yo, massa poes. Oh, Jay, stay vroeg, mee, bra. Jay, stay vroeg. Jay, play lang aan. Maar Jay kan niet lang afplay niet. Jay, sakon. One day. Ja, is ik en Jay. Wacht, hang. Wees me aan leg. Hij is aan licht. Legpal. Hij kom gaat change. Ik en Jay is original niet uit. One of one, Mr. Lana, may masa. Ay. Aregache. Kechiragan wa kwen. Ya hach kuchi. Kechira. Sagara go ke kwen ga ke. Lanaf. Yo massa pus. Opa Castella jelle allemaal jelle sos jelle noki. Jelles opa Castella. Ik drink a draf. Ik smaak me si a draf drinken. Yo, ik zie een plakker, kom ik zet die draf neer. Is ik een J. En die ligt bal, yo massa vanaf. Yo, ik is live komen, bra. Ik smaak, ik moet me een cover aan gaan trekken. Die wind bij is goed. Yo.
Yo, slaan af, dank je wel, dat jij gaat slaan. Ik ga niet, ik krijg het. Die legpal, hij maakt leg. Ik hoop dat je zien, hij maakt leg met jou. Verstaan je? Ik hoop dat je zien, hij maakt leg. Van Sparafana, hij staat aan draf langs aan de kastelein. Bel me. Je let het niet. Ik klik hier, ik krijg het niet. Hij via vent. Hij via vent. Hé, yo, massa. Slaan af. Hij is afgeslaan wat ik in ga gaan. Hij slaan nou af. We spelen een movie. Scary movie. Waarom? Kom die shot doen. Ik heb nog geklikt met aan de cover. Ik heb nog los daar waar ik was. Ik hoop dat hij brengt het voor mij. Hey, kom ik drink een draf. Ik ga jive. Misschien is Django. Kom eens aan. JJ, slaan af, bra. Yo. Die legpal slaan af. Daar komt staan naar jive. Hij te vroeg aan gasland. Yo, hij te vroeg aan gasland. Yo, massako. Kijk die chak. Kijk die chak. Hey, doe nou een ding. Yo, wait. Die ding gaan niet op TikTok. Die ding gaan op YouTube. Nee. Nee, je gaat op YouTube. Disa. Hoe moet ik zeggen? Yo, mijn stem is weg. Mijn stem is weg. Yo, mijn oudste broer. Mijn stem, nee. Zoals ik nou praat met jullie. Ik kan niet recht maar. Klimmer, bra. Hey, yo, massa. Kon jij maar mee, bra. Yo. Kijk. Ik weet, Ida. Trafroe A. Is dat traf? Yo, wacht. Kom ik zet jullie neer.